Hoy, 18 de mayo 2021, está un día especial. No solamente para el miembro del nuevo parlamento, pero para nosotros que vivimos en Curaçao, un país democrático autónomo del reino. Después de la elección, había conocido quién será nuestro representante en el nuevo parlamento. Juramentar of hace promessa delante do governador da parte de formalidade promete que nos representante não por tomar assento no parlamento. Para nos representante não seja juramentar of permitir que de uma forma íntegra não contribui no bem-estar de Curaçao. Manutenção do estatuto de reino holandês e arreglo do estado do país Curaçao. Algum parlamentário está juramentar e algum está permitir. Essa aqui está segundo não escorro. Beëdiging van de statenleden op deze 11 mei 2021. Hierbij wil ik uw aandacht vragen voor de gouverneur van Curaçao, Hare Excellentie Lucille George Wout. Ik zal nu overgaan tot het voorlezen van de eed. Ik zweer dat ik, middelijk noch onmiddellijk, onder welke naam of voorwendsel ook, in verband met mijn verkiezing als lid van de Staten, aan iemand wie hij ook zij iets heb gegeven of beloofd nog zal geven. Ik zweer dat ik, om iets hoegenaamd in deze betrekking te doen of te laten, van niemand hoegenaamd enige belofte of geschenken aannemen zal, middelijk of onmiddellijk. Ik zweer trouw aan de koning en aan het statuut voor het koninkrijk, dat ik de staatsregeling van Curaçao steeds zal helpen onderhouden en het welzijn van Curaçao naar mijn vermogen zal voorstaan. Mevrouw Charity America Francisca. Dios Todopoderoso ayudar. De heer Eduard Braam. Waarlijk helpen mij God en wachten. De heer Virginio Brownbill. Dios Todopoderoso ayudar. De heer Reynolds Calmes. Dios Todopoderoso ayudar. De heer Juniel Carolina. De heer Quincy Kirikori. Dios Todopoderoso ayudar. Mevrouw Zita Jesus Letu. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Mevrouw Rutmilda Larmony Cecilia. Dios Todopoderoso ayudar. De heer Cornelio Martina. Dios Todopoderoso ayudar. De heer Michelangelo Martinez. Dios Todopoderoso ayudar. De heer Gwendol Marcelina. Dios Todopoderoso ayudar. Mevrouw Maria Nita. Dios Todopoderoso ayudar. De heer Shelby Osepa.
Mevrouw Anna Maria Pauletta. Que Dios Todo-Poderoso ayudarme. De heer Gilmar Pisas. Zo waarlijk hebben en God almachtig. De heer Javier Sylvania. Que Dios Todo-Poderoso ayudarme. Mevrouw Giselle Tyson McWilliam. Que Dios Todo-Poderoso ayudarme. Ik zal nu overgaan tot het voorlezen van de belofte. Ik verklaar dat ik, middelijk noch onmiddellijk, onder welke naam of voorwendsel ook, in verband met mijn verkiezing als lid van de Staten, aan iemand, wie hij ook zij, iets heb gegeven of beloofd nog zal geven. Ik verklaar dat ik, om iets hoegenaamd in deze betrekking te doen of te laten, van niemand hoegenaamd enige belofte of geschenken aannemen zal, middelijk of onmiddellijk. Ik beloof trouw aan de koning en aan het statuut voor het koninkrijk, dat ik de staatsregeling van Curaçao steeds zal helpen onderhouden en het welzijn van Curaçao naar mijn vermogen zal verstaan. De heer Charles Cooper. Sei mi permiti e declarar. De heer Gilbert Doran. E se mi permiti di declarare. En de heer Ivan Martina. Sei mi permiti e declarar. Alle leden hebben nu de eed of de belofte afgelegd. Ik wil de gouverneur vragen om zo een toast op u uit te brengen en een laatste woord uit te brengen, maar na deze toast zal de ceremonie eindigen. Mis correspondente Pisas avisando por dia. Voz do pueblo, a voz de Deus. Voz do pueblo a papia, esse aí tem nós a sala aqui. Dus nós confia em Deus, que lo é bendicionar. O parlamento aqui, bendicionar o pueblo de Curaçao e bendicionar Curaçao.